Hele goede morgen. Wij lopen naar het Music Resort. Dat is gewoon dichterbij voor ons. En wij gaan naar Animal Kingdom. Het is 7:15 's ochtends. 6:30 gaat dat open. Dus we hebben tijd. Dat is maar tot 6 uur open. Voor de rust van de beestjes. Dus we gaan lekker naar Animal Kingdom. We zijn er! Animal Kingdom! Helemaal leuk! Helemaal erg applaus door de luchtvochtigheid hier. Maar ik heb een Neverland shirtje aan. Hoe leuk! Echt mooi. Van de ASOS. ASOS heeft trouwens hele leuke Disney shirtjes. Daar kopen wij het wel vaak. Dus we gaan erin, jongens. Woehoe! Animal Kingdom! Nou, we zijn binnen. Helemaal leuk. Je moet je Magic Band scannen. Hier voor... Yes, thank you. Echt die Amerikanen werken hier gewoon met oh, heel early entry. Dan scannen je Magic Band. Helemaal door de jungle. Ja. Mooi jongen. Wauw. Heel mooi. We lopen via Dinoland richting Expeditie Everest. Daar willen Arnoud en Lennox in, dus dat gaan we doen. Naar links zo, ja? Oké. Oké. Doen we, kom voor elkaar. Oh, daar is die. Ik zie hem al. Dinoland. Donuts Dino Bash. Wat grappig. Wat cool. We gaan erin. Het is maar 5 minuten. Dus dat is leuk. We gaan erin. We gaan erin. Het is maar 5 minuten. Dus dat is leuk. Dus straks misschien nog een keer. Ga maar even hier zitten. Nou, ik heb me alweer vast gedaan. Het is niet te doen, zo warm is het hier. Het is zo warm in mijn nek met die haren. Maar kijk even mijn shirtje, Neverland, hoe leuk. Zo, ik sta hier bij een van, jongens, zo lekker. Op de film lijkt het of hij het heel langzaam doet, maar hij gaat in het echt heel snel, heel raar. Maar goed, eventjes wachten op Lennox en Arnoud. En misschien als hij nog op 5 of 10 minuutjes staat, dat ik hem ook meepak. Even kijken hoe lang het duurt. Hij was echt super cool, jongens. Maar wat wij niet wisten was dat de Avatar Flight of Passage zit dus bij de ingang. En die hadden we eigenlijk eerder moeten pakken, wisten wij veel. Dat doen we van de week wel. We zijn hier gelukkig lang zat, hè. En kijk even hier, hoe leuk. Ja, apies. Echt een super mooi park ook weer. Gaan we even kijken wat we dan
wat we dan gaan doen. Want de Flight of Passage staat al op 95 minuten. Maar goed, die doen we van de week wel. En ik wilde een Lightning Lane kopen. Dat kan wel voor die. $16 per persoon. Alleen is dat pas voor 5 uur 's middags. Nou, dan zijn we er al uit, denk ik. Dus volgende keer. Is niet erg. We zijn hier lang zat. En nu wil je de Kali River of iets doen? Ja, dan ga je gewoon op safari volgens mij. Nou, we gaan even kijken. Skeleton outside your body or inside your body? Inside. Guess what? His is outside his body. Oh. So you guys know how you guys grow up and get big and outgrow your clothes? You guys gotta ask your grown-ups to take you to the mall to buy some new ones? Well, he gets big and outgrows his exoskeleton. He just can't go to the mall to buy a new one. So what he does, he'll find a safe place and shed it like a snake sheds its skin. So he's actually still alive. And you can go see him at Rafiki's Planet Watch. It's the Mexican red-knee tarantula. You guys like tarantulas? No? Why you want? Can I tell you a fun fact? They'll make them a little funny and a little less scary. You see these little white pockets right here? That's where their lungs are. So they breathe from their butt. Ja, Right? dat is grappig, hè? Funny, right? Maybe you can share that fact with your friends when you guys go home. Be like, yeah, tarantulas not scary. They breathe from their butts. Thank you. Bye. Super grappig. Nou, op naar weet ik het. Wat? Rafiki's Planet Watch heb je. We gaan richting Afrika. Ik wil een beetje dieren kijken. Ja, dat gaan we ook doen. We gaan ook... Nee, want we gaan naar Afrika. We willen op safari, toch? Ja. Kijk even hoe mooi. The Tree of Life. Heel mooi. Oh my god. Kijk eens hoe leuk. Ah. Wauw, we gaan op safari. Safari. Welcome aboard, everyone. Please watch your step as you're climbing in. Just ahead, sir, the bush, keep it still during the day, or more active at night. Way off to the right, up on the hill, kind of by that tree, you see a big brown animal with some black and white striped legs. It's called an okapi. Okapis. Now, okapis, despite having the zebra-like stripes, are actually the closest living relatives to giraffes. Some of the traits they share in common with giraffes are long necks, long tongues, and bony protrusions on the head called ossicones. Off to the left there, you see those three kind of tan-colored animals with the big ears. Those are kudu. We can tell those were female kudu because they lack long neck. Giraffes have got the same amount of bones in there as you and I do. We've got 7 neck vertebrae, just a whole lot longer than ours. Giraffes also have the highest blood pressures of any animal. Of course, they need in order to pump a whole bunch of blood from their heart up that long neck to the top of the head against gravity. Speaking of the top of the head, take a look. You see those 2 knob structures? These are the ossicones. These ossicones are not true horns like other animals, like say the Acoli cattle or the sable antelope we saw back there have. They're more like solid bony lumps fused in their skull that are covered with skin and fur. True horns, on the other hand, are a bony core surrounded by a keratin sheath. And keratin is the same stuff that makes up your fingernails and your hair. Another really cool trait you might be able to see that the giraffes and okapi share their long tongues. They're a special type of tongue called a prehensile tongue that they use almost like a hand or arm to reach out and grab onto food, pull it in so they can eat it, maintaining genetic diversity across their population. It's critical to their continued existence on this planet. That principle applies not just to these elephants, but to many animal species all around the world. So that's out there, that's baby, and that's actually the leader of the group. That's the oldest female. We're pretty sure that's grandma to the baby.
So there's 3 generations of elephants in this one herd here. Mama, I believe, is not the one all the way to the right, but the one second to the right, out there. Mama was pregnant with that baby for 22 months, if you believe that. That is the longest gestation period of any land mammal. Oh, I think I see a bull elephant about 12 o'clock way out there. We're gonna try to come around this way and get him off to our left side. In the meantime, though, we're gonna head around this lagoon so you can see a beautiful flock of greater flamingos. Now, these are not called greater flamingos because they're better than other flamingos necessarily, but because they're bigger. It's the tallest flamingo species. Coincidentally, they're also the palest pink of the flamingo species. You get this coloration from the food they eat, very rich in a vitamin called beta-carotene. This beta-carotene in their diet over time acts like a pigment, causing them to turn this beautiful pink color. Another word you use for a flock of flamingos like this is a flamboyance of flamingos. There's another look at that big bull elephant way off in the distance there. That might be, if I'm not mistaken, the largest bull that lives on this reserve. We estimate that big guy out there to be about 12,000 pounds, so absolutely enormous. We're also pretty certain that he's the father of the baby we saw. So he's the dominant bull on the reserve. So it's more than likely that he's the daddy. We might see him one more time out here. Wait, look way left. Yeah, there he is. That's not him, actually. That's one of the... There's one that's even bigger than that. I was mistaken. Wow. Coming up here in the clearing, we found some white rhinos hanging out by one of their favorite spots to be, which is that mud wallow. All types of rhino love to roll around in mud. It's going to keep them cool on hot days, protect their skin from getting sunburnt, and they'll let the mud dry on their skin and scrape it off on trees, rocks, or Kijk hoe lawns. leuk die koekjes, die Halloween. En hier met een soort spinnetje erop. En hier heb je zo'n appel. Hi! Can we have the Halloween Jumbo Mickey Sugar Cookie? Which one? The orange. The spiderweb cookie? Ja. Ik wil niet die. Welke wil jij dan? Wil je die? Cookies en cream fudge. Fudge, wist je dat? Oké. Nemen we die. Helemaal leuk. Wat een leuke snackies. We gaan lekker eten. Wat heb je voor gaafs? Heel cool. Oh, zijn oor is er al af. Heel leuk. En jij, wat heb jij voor lekkers? Met Oreo. Wauw. Lekker zeker veel. Ja. Lekker hoor. En ik heb een vanille cookie. Lekker. Helemaal leuk. Ah, Kevin. Ah. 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 Can you tell her where she is? Hey, I've been there. I've been here a couple times. Across the bridge or two in my day. Yeah, she's down here, so she can't really run it. Hi, we staan bij die brug bij Discoveryland, want daar heb je Kevin. Hè? Oké. Ah. Oh. Oh, okay. Kevin, we're gonna wake you up, okay? Come back. Yeah, no, like you're sleepy. Kevin. Sleepy? Yeah, you got it. Ready? Okay. No. Kevin, we have to count to 3. Yeah, kind of like that, but on 3, we're just going to wake you up. You have to be asleep until we say, Kevin, I'll tell you when, okay? Yeah. Okay, ready? Okay, everybody.
Oh my gosh. You want to say hi to your friends? Waar? I'm sorry. Ja. Nou, we zitten even te wachten op Arnoud en Lennox, want die zijn in een soort piranha. En ik zit weer aan mijn Joffrey's ijskoffie, jongens, het is niet normaal. Zo lekker. Ik wou ook dat we Joffrey's in Nederland hadden. Het is zo niet te doen. Zo lekker. Love it, love it. En dan gaan we even kijken waar we misschien naar de dinosaurus dingen, stuk, veel. Nou, dino stuk denk ik, dat is misschien wel leuk voor Villen. En ik wil nog Doug en Russell zien. Kevin hebben we gezien. Dus ik ben benieuwd of er nog wat characters zijn. Helemaal leuk. Kijk, hoe leuk uitzicht. Daar heb je dat Everest ding, waar zijn we vanmorgen in geweest. Even lekker relaxen in de schaduw. Zo lekker. Ik had hem echt binnen een minuut of zo op helaas. Ineens was het gewoon weg. Ik zou er zo nog een halen. We zijn gewoon $7. Ach ja. You. Kijk, Goofy. Dat is superleuk. Oké. Dinosaur. Dino Instituut. Hij zei dat je je voet moest vasthouden, dus misschien gaan we naar Nederland. Ik weet het niet, we zijn hier nog nooit heen geweest. Ik ben heel benieuwd naar die dinosaur. Karretjes zien er wel goed uit. Jeetje, wat een, hij gaat zo erg heen en weer hobbelen, weet ik het. Hij is wel echt grappig. Wel heel leuk. Nou gaan we op zoek naar Villen en Arie. En dan gaan we eventjes met Duck en Russell op de foto. Die staat hier in zijn Explorer pakkie. Superleuk. Superleuk ook. Zo, het is weer warm. Het is echt een super mooi park, jongens. Mooi onderhouden ook. Overal kan je van die vragen stellen. Dan zie je dingen uitleggen over beesten. Echt super tof. Ik kan niet anders zeggen. Oh, hier hebben we nog een speeltuin. Ja. Estamos celebrando una fiesta de música y baile. Somebody sing hey, somebody sing hey over here, somebody sing hey over there, everybody sing hey. Viva! Y María con su bandera. Vamos a la fiesta hoy. Everybody let's up, let's up. Just what I'm talking about. Let's go.
superleuk! Join us on the coaster. All you need to do is follow Diana over here. She's gonna show you all the things. Let's go. Come on. Jump to my photographer's right side. Fix that hair. Let everyone look around first. Yes. And over here, everybody. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Can we go together? Ah, dat was mega leuk. Kijk, en kijk even. Ze zijn met z'n allen aan het dansen. This is a barbecue. Main tree barbecue. Bring it on, Ah, mooi zijn ze ook. Oh, kijk daarachter, zo'n hele grote. Wat is dat? Zo'n... Zie je zo'n grote daarachter? Die? Ja. Echt zo bizar mooi hier, jongens. Echt heel leuk. Ah, lekker, even in de van. Ah, lekker. Het is wel het park met de minste airco. In andere parken sta je in de rij lekker in de airco en dat heb je hier niet. Dus, ach ja. We zullen het ermee moeten doen. Ja, ik weet het ook niet. Daar heb je Pandora, dat is van Avatar. Ook weer zo mooi hier. Daar geven ze weer lessen over van alles, allerlei beesten, insecten, superleuk. Oh ja, hier kom je bij Pandora van Avatar. Heel mooi. Hier zit ook die miereneters. Ja, zit hier miereneters. Heel gaaf. Even een foto maken. Mooi hè? Wauw. Naar beneden? Naar beneden? Daar? Kom maar. Lopen we daar naar beneden. Ja. De fotopas, ja? Moet dat even. Ja. Gaan we met Pandora op de foto met de fotopas. Ah, lekker veel. Woehoehoe. Lekker. Heel cool dit. Waanzinnig. Kijk nou hoe mooi. Oké, die Flight of Passage, die doen wij vrijdag dan, hè? Dat is deze, denk ik. En je hebt er nog verder. Is dat deze? Ja, dit is de Flight of Passage. Die doen wij vrijdagochtend gelijk. Ik moet even naar het toilet, daar zie ik restrooms.
Order for the Galaxy 65 application. Sunscreen on my arm. Het is zo mooi hier. Echt bizar, heel mooi. Heel mooi gemaakt ook. Wat is hier binnen dan? Een soort restaurant of zo denk ik. Ja, ik moet even naar de wc. Zullen we even in de winkel gaan? Of dan nog naar Even plasje. Ja? Kom maar veel, gaan we naar de wc. Lossen. Kijk hoe cool. Price-wise, we're going to be about 95. Yeah, They move their heads and their Oh. mouths as well as their wings. They have 2 touch pads, one in the back as well as the tummy, so they react to that touch. Ah. And then they can also control the remote, so if you want to, you can just flap their wings, open up their mouths, and move their heads. Oh, that's cool. Heel cool. Heel mooi. Echt heel erg leuk. Ja, die met die lampjes. Heel leuk. Ja. Ze hebben er ook tassen voor. Ja, hoe cool is die, hè? Heel leuk. Kijk, ze hebben er ook zo'n Benji-tas. Okay. Yeah, the Gaaf, highest hè? living that you pay on property is Heel about cool. 39, and that's if you spend over 5. Ja, ze weten het allemaal weer mooi te maken. Heel leuk, zo'n Benji. Maar hoe gaan we alles meekrijgen? We hebben al zoveel gekocht. Echt bizar, maar wel heel leuk. Kijk, je kan hem nog aankleden. Ja, leuk. Ja, ze verzinnen het allemaal weer leuk. Nou, nog even een rondje hier maken. Nou, we konden zo doorlopen bij de Lion King show. Dus ik ben heel benieuwd, want ik heb hier filmpjes van gezien en het zag er echt super leuk uit. Dus we zitten. Everyone, listen. Oh. It's me, Simba. You've all picked a very special day to visit. You see, today, we've come to town for a big celebration, and you, my friends, are invited to join in the fun. Come on, everybody, get ready to clap your paws, stomp your hooves, and ruffle your feathers, as we welcome you to the Festival of the Lion King. Let the procession begin. The show can begin. Hey, what are you doing? Slow down, slow down! I'm supposed to be center stage! Who's driving this thing? Timon! Glad
Nee. Ja, veel. Dus ik ga de camera even wegstoppen, want we waren, die houden niet van water en we moeten een stukje lopen door de regen. Tot straks! Ik heb geen idee. We zijn met druk aan het pintraden. Kijk, ik heb voor deze Disney Auctions pin met... Ja, heel leuk met die 7 dwergen. Leuk veel. Je hebt echt hele mooie Toy Stories, hè? Heel leuk. En een hele mooie Epcot. Epcot, ja. We sparen van ieder park de Starbucks pin. Dus we hebben nu Epcot, Animal Kingdom en Studios. We moeten nog Magic Kingdom. Die moeten we van de week even halen. Superleuk. Stitch mooi. Het onweert ook iedere keer een beetje en het miezert. Maar het is wel even lekker. Echt wel lekker. Kijk. We zitten van elkaar pins te ruilen. Nou, dat kan natuurlijk nooit goed gaan. Echt, de kinderen hebben hier niet normaal veel pins getraind. Ze zijn hier gek op de Parijse pins. Die vinden ze hier niet veel. En iedereen wil ze ruilen. Ze staan gewoon in de rij ervoor. Dus dat is wel grappig. Ik heb nog wat aankopen gedaan. Echt, er hangen hier echt super coole baseball shirts hebben ze hier. Dus helaas niet in mijn maat. Maar voor Lennox hebben ze er één. En ik had nog wat pins gekocht. En ik heb daar een Halloween tas bij. Als je over de $40 besteedt, dan kan je een Halloween tas erbij doen voor $29 zoiets. Maar dan kunnen we op de terugweg dat ook vol stoppen met spullen. Dus dat is prima. Volgens mij staat Pluto hier ergens. En dan gaan we er zo uit. En dan gaan we even lekker zwemmen. Tenminste als dat kan. Bij het hotel. Want het onweert. Kijk je echt overal. Het is echt zo'n mooi park. Niet te doen, zo mooi. Vrijdag zijn we hier terug. En dan gaan we hier ook ontbijten bij Tusker House. Dus dat is leuk. Maar ik zie geen Pluto. Ik zie helemaal geen... Pluto zou hier bij de uitgang zijn. Nou, ik zie hem niet. Nou ja. Jammer dan. Dan gaan we eruit en gaan we naar het hotel. Van de week zien we ze bij het ontbijt allemaal. Dus allemaal in zo'n jungle pak. Dus dat is super leuk. Maar ik zie even de rest niet. Ik ga de rest even zoeken. En dan gaan we er zo uit. Zo, we hebben even gerelaxed. En ja, en eventjes op bed gelegen, opgefrist, lekker gedoucht, in bad gezeten. En ik heb even een wasje gedraaid. Dus hebben we weer lekker schone kleren. En nu gaan we naar Studios. Ik had bijna een salamander. Ik deed zo pas op de grond. Dan hoopte ik dat hij er zo op kwam, maar dan had ik hem zo. Oh, dat is cool. Maar we wilden eigenlijk naar Magic Kingdom, maar die is maar tot 6 uur open vanavond. Ik denk dat ze iets van after hour party hebben. Oh, net zoals dat water. Ja. Niet het waterpark. En Epcot hebben we gisteravond al gedaan, dus nu we gaan nu naar Studios. Waarom is geen Studios is tot 10 uur open, maar kijk even hoe lang we het redden, want we hebben overal pijn in onze benen. Het is echt intens, zoveel loop je. Het is echt... Mijn buik, mijn hoofd, we gaan lekker vroeg naar bed. En we willen morgen lekker een zwemdag doen. Bij Blizzard Beach of Typhoon Lagoon. Moeten we even kijken welke we willen doen. Nou, dat is met die skiers. Nou ja, we gaan het zien. Wat hun willen maakt mij helemaal niet uit. En dinsdag gaan we, dat is die dag daarna, morgen is maandag. Dinsdag gaan we ontbijten bij Ohana. En s'avonds naar Mickey Not So Scary Halloween Party, jongens. Ik heb echt zoveel zin in. Echt, ik heb net onze kaartjes gekoppeld van Mickey Not So Scary Halloween Party. Met de app. Dat werkt hier prima. En ja, ik ben daar heel benieuwd naar. Maar goed, we gaan zo eerst eventjes naar Studios. Zin in! Let's go naar de bussen! We zijn aangekomen bij Hollywood Studios. Het is weer zo warm, jongens. Gewoon mijn zonnebril zakt gewoon van mijn neus.
Maar goed. De regen en onweer heeft geen verkoeling gebracht, helaas. Maar ja, het zakt gewoon van mijn neus. Ik ben nog blind vergeten dat je zo niet gewist hebt. Ja. Nou, schaduw. We zijn weer binnen. We wilden dus naar Magic Kingdom vanavond. Ik weet eigenlijk niet of ik dat al gezegd had, maar die gaat om 6 uur dicht. Het is 5:50. Dus dan maar nog een keer Hollywood Studios. We gek genoeg hebben we maar 1 avondje Magic Kingdom gedaan. Het komt er gewoon een soort van niet van of zo. Als we willen gaan, dan gaat hij vroeg dicht. Maar geeft niet. We zijn daar. We gaan even dit winkeltje binnen. Ten eerste is daar Airco. En we wilden een handtekeningenboekje halen voor die kinderen. Die hebben we thuis wel. Maar hier eigenlijk niet mee naartoe genomen. Maar we gaan best wel veel character ontbijten doen en avondeten. Dat het wel leuk is om toch te kopen. Dus dat gaan we hier even doen. Kijk even al die oortjes. Ja. Slinky Doggo. Allemaal loungeflies. Bizar veel weer hier weer. Maar goed. Even kijken naar de handtekeningenboekjes. Welke ze hier hebben. Ik zie ze hier. Deze is denk ik wel leuk. Hè? Grape. Welke kleur? Nee, kleur. Ja. Oh, die is $28. Precies de duurste. En deze? Die. Kunnen daar foto's in? Ik neem maar gewoon zo eentje. Hier. Ja? Je moet wel een pen hebben, hè? Ja, maar die hebben we wel. Ja, ik heb een pen thuis. Gaan we even betalen. Heet weer. Gisteren zijn we helemaal niet deze kant op geweest. Dus dat gaan we nu even doen. Hier Pandora. Oh ja, ze hebben hier de Pandora winkel aan. Straks even kijken. Vacation Club is september. Ja. Het is druk. Nou, ze krijgen een sticker. Hey. Mickey Mouse. En we hadden al Donald Duck, toch? Ja. Top hé. Helemaal leuk. Kijk hoe leuk allemaal. Ja, schat. Ik ga er niet in. Papa gaat er niet, maar we willen even deze kant oplopen. We zijn hier nog niet geweest. Laten we nou zitten erop. Moeten we even een portemonnee doen? Weet je een portemonnee doen? Wat leuk hè? Oh, en daar zit ook Fantasmic. Wij hebben volgende week een dining package iets gedaan. Waardoor je VIP kan zitten bij Fantasmic. Dus dat is wel leuk om dat te doen, want dan heb je goede plekken. Dus dat is leuk. En hier allemaal etensteentjes. Oh, ik denk al, wat hoor ik steeds? Nou, dat is zo'n stopding. Oh, wat grappig. Helemaal leuk. Mijn beeld beslaat iedere keer door de condensie hier. Dus daar kan ik niet zo heel veel aan veranderen. Maar hier heb je dan dus Fantasmic.
en de Hollywood Tower Hotel. Hollywood Tower Hotel. Ja. Helemaal leuk. Iets met Beauty and the Beast heb je hier. Nou. Kijk, hier heb je nog de Rock'n'Roller Coaster, jongens. Bij ons is het de Adventure Flight Force geworden. Rock your face. Maar hier is die nog gewoon. Rock Your Face staat er, ja. Kun je maar kijken wat het is? Ja hoor. Dat is sminken veel. Wacht nog niet. Ja. Wat leuk hè? Kijk nou. Gaat hij erin? Nog steeds maar 45 minuten. Wat superleuk. Net als wat erin. Gaat hij erin, ja? We lopen weer richting Star Wars Galaxy Edge. En Villeneuve, ze hebben eigenlijk allemaal hoor, maar Villeneuve... Deze hebben we gratis gekregen, dus Oh, ja. is Ant-Man op. En Ant-Man staat hier, alleen dat kan je niet heel goed zien nu. En nog iets van de Fantastic Four. hè? Ja, deze we kwamen net een hele lieve man tegen. Ja. Ryan is zijn naam. Ja? Hij was jarig. Was die ook jarig? Ja. We gingen met hem ruilen en eten. Op het einde kregen we zelfs nog een gratis spin voor hem. Dat was die Ant-Man die Oh, dat is lief van die en dan meneer. echt hele coole Star Wars spins. Ja. Zoals eentje die je nog niet kan kopen, die nog niet helemaal uit is. Want soms gaat het bij Disney fout dat ze voor ongeluk Disney pins die nog niet uit horen te zijn al hadden gereleased. uitbrengen zeg maar aan de castmembers. En soms hebben hun die dan op een, weet het, Stash Layer. Oh ja. En toevallig had hij een van die dieet, maar ja, hij wou er niet ruilen. Nee, snap ik wel. Dat snap ik ook wel. Snappen jullie het nog? Nou, We gaan richting Smugglers Run, want ze willen weer de Millennium Falcon besturen. Die staat op 25 minuten, dus valt mee. Dus daar gaan we nu naartoe. Maar ik hoop dat ze met grote mensen zitten. Ja. Ja, maar dat doen gelijk weer voor. Ja, hè? It's bigger, but it's the same kind of truck. Zo, doe een tijdje om terug te komen, niet als ze Wat is het? Lijkt op wel varken. Denk het, soort van hè? Zo tof dit. Ik hou Gaaf hè? Dit is nu mijn nieuwe favoriete attractie Gaaf hè? van hier. Ja. Nou, dit is mijn favoriete attractie van hier. Dat is het groei en race samen. En waar? Oh, even kijken. Nee, nu nog niet eerst. Ah, lekker cool hier. Zijn we weer. Smugglers Run gaan we weer. Leuk. You flown for me before. I can't believe you made it back. And it's good you made it back. Good for you. Kijk, zo'n broodje ook nog mensen. Ja. We'll talk later. You have to do everything around here. This is
good. What's been your favorite part? Favorite part? This one, hè? Which one? Epcot and this one because This is the best. Welcome, welcome. Right this way, my friends. Come closer, come closer. Ah, a brand new flight crew. Good luck to you all. You might need it. Today's flight takes you to the planet Corellia. You will be intercepting a first-order train shipment of coaxium. Gunners, you clear the path. Move your stick to fly right and left. I was just about to say that. Pilot on the right. Pull back on the stick to fly up. And push forward to fly down. Julie makes flying this thing easy, eh? Weapons are on lock. Left pilot. Hit the wheels. Now let's go get that coaxium. Right pilot. Make the jump to light speed. There is the train. Come to Papa. Those heavy guys are protecting the train. Take them out. You got on to us. Engine action. Gunners, we need to defend ourselves. Open fire. Ah, there it is. After that train. Flight engineer, fire the harpoon. Now, gunners, shoot the cargo free. Pilot brakes. Well, my friends, that could have been much worse. Okay, it's much worse. This thing has seen better days. Better fix all that before the Wookiees. Zo gaaf gemaakt hoor. Heel echt tof. Tof. Zo mooi. Niet normaal. Echt waanzinnig. De kinderen zijn voor de tweede keer in de single rijden van Smugglers Run. Dus die gaan voor de derde keer in dat ding. Helemaal prima. Staat niemand, zeggen ze, dus lekker doen. Ik wilde heel graag lekker een ijskoffie halen bij Joffrey's, maar hier hebben ze een speciale van Star Wars. Dus die ga ik nu even halen. Arnoud zit daar op ze te wachten. Dus dat ga ik eventjes doen. En dan moeten we deze kant uit. Kijk nou hoe gaaf zo in de avond. Je kan hier dus bij Joffrey's. Dit wil ik hebben. Een Cold Blue wil ik hebben. Ben benieuwd. Kijk, die Stormtrooper Buckethead popcorn. Heel tof, maar ik weet niet of we het mee gaan krijgen. Oh, heel gaaf. Nou, ik ga het even doen. Nou, ik ben benieuwd. IJskoffie met ja, een soort kaas, cream cheese en chocoladeballetjes. Helemaal leuk, toch? Met dit uitzicht zo. Cute! Lekker. Verroeren.
Hij is alweer bijna op. Nou, we gaan eruit. We gaan weer naar het hotel. Het zit er vandaag weer op. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden om met ons mee te gaan naar Animal Kingdom en Disney Studios. Ja, wij gaan weer lekker slapen. Morgen gaan we een dagje waterpark doen. Welke weten we nog niet. Maar dat gaan we morgen zien en jullie ook. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal voor nog meer hele leuke Disney content. Want er komt nog heel veel leuks aan. Bedankt. Doei.